Hi guys, ik ga school voor op woensdag. Nee, ik is mijn school. Zoals nee, ik maak een account op WhatsApp. Met Facebook. Ja, maar jullie zijn op Facebook. So ja, hallo besties. Ik gooi mijn bombi. Oh, is nou zo grappig. Ik moet naar de maandag geëerd. Geëerd. Kijk hoe was het. Maandag toen was het vol dieren, die studieboek. En kijk hoe half was het nou. Sina. Ja, mijn melk iets zo speed. En dat ik met melkie. Sappie. Melkie. Ja, maar een strawberry. Maar ik kon niet. Ik was misschien zo bij de televisie. Nee. Als je bombi. Oeh. Ik ken mijn was misschien staan toch wel eens. Toen en toen aku pas menutup lebih pilih English. Mekan saat ini kan saat ikan univer versellen kry antitope. Ja, laat die lappen. Sy lappe hier stak. En ik chillen. Oh, die haren zijn zo. Oh, die mannen wat doen. Wat doen die mannen? Ik probeer ze oren zie brand. Ja, ik heb net gedankt. En mijn man van mij zo ook nog. Zo jullie ja. En toen zie ik Como é isto? En gasten, como é isto? Tu selection, mas isto foi via e tu se vai vertellen wat gaat aan collectie. Ik heb het me niet opgegaan. Hoe kan je zo? Hoe kan je zo? Toen zal even meisjes man toen gepraat met kita en zijn ja ze pina zie ja lei bia pina zo gepraat tot bia puta. Ik zei kijk hoe leuk zij. Oh, alles zij lei is gebrand, die arm is gebrand, hier in die nek, hier achter. Haar kop viel haar is af. Ze heeft een pruik op. Een mooi blonde paardenpruik op. Ik check. Ik vraag haar. Die eyelashes is afgeremd. Haar ogen is bloedgooi. Haar make-up is hier